writing you this letter. Everything I said is true. I'm writing you this letter. And everything I said is true. Ja, ik was iets van 13 of zoiets. En toen had ik in één keer zoiets van, ik wil gitaar spelen uit het niks. En toen het eerste jaar niet zoveel gedaan. Daarna op les gegaan. En toen ging het snel. Eerst akoestisch. En dat was het toch niet helemaal. En toen heb ik daarna dus de hele zomer gewerkt en gespaard voor een elektrische. En toen begon het pas echt. Pas later dat ik weer meer akoestisch ben gaan spelen. Dat is weer iets van recent. Leave me now, baby. Said it's leaving me sad and blue. Eerst was het de Guns N' Roses en weet ik wat allemaal. En Nirvana heel veel trouwens. Dat was de echt, Kurt Cobain was de eerste gitaarheld sowieso. Maar daarna kwamen Jimi Hendrix en toen ik eenmaal Johnny Winter hoorde, toen was ik wel verkocht. Dat was wel. Rory Gallagher? Ja, ook. Zeker. Waarom is hij bijzonder voor jou? Rory Gallagher? Hij is ongeveer voor mij het ideaalbeeld van muzikant. Gewoon heel veel optreden, gewoon aan één stuk doortoeren. En als je daarnaast ook nog platen op kan nemen, dan is dat mooi meegenomen. Maar het ging bij hem echt om het live spelen. Dus dat vind ik wel bewonderenswaardig. Well, all I want is a big black Cadillac car. Yeah, mama, now all I want is a big black Cadillac car. De liedjes die ik bij Leonard Ford doe zijn vooral jaren 20, 30 en 40 liedjes. Met Div dan weer hebben we alleen mijn eigen dingen natuurlijk. Maar ja, ik ga binnenkort wel meer schrijven met de solo dingen. Maar het is nu voornamelijk nog oude liedjes. Waar hel is die wij? Internet. I'll be the right mother for you. I won't go far. Ik ga een paar liedjes alleen doen. Een paar liedjes met Jorn Ikkepack Overwijk. En op zo'n wasbord. En ja, zo gaan we een beetje lol maken, denk ik. Ja, ik probeer het een beetje zo breed mogelijk te houden qua artiesten. Ik vind het niet zo leuk om heel veel van één artiest te doen. Dus dan, ja. Vaak wat ik doe is eerst het liedje gewoon helemaal uitzoeken zoals hij is. En daarna dan maak je toch wel je eigen versie ervan. Omdat als je er wat mee speelt, dan komt dat vanzelf wel. En, maar sommige liedjes die zijn ook gewoon volledig geïmproviseerd.